Jongen, het is tongersje 23 oktober. Dit is Biens. Mij aan tafel Winnie Weidenaar, een van de pioniers die de domeinnamen.frl broeken mooi. Verder Jan-Pier Brands, de nieuwe King of Pop van Ljouwert. En Jaap Vellinga, hoe de grote tasterin van de Syrische vluchtelingen. Hier is beter. Voor de toekomst, voor kinderen is beter. Ja, want hier is veilig land. Ja, Jaap, hoeveel van sokkers, die we niet correct zeggen, Syrische gezin bent er op dit stuit in Friesland? Ik schat het op een rond de 100 ongeveer. En hoeveel komen er dan nog? Volle meer nog. Nog volle meer? Ja, de taststroom vanuit Syrië is grut. En dat vernemen we nou wel. En het is nou wel grut en het wordt takken niet nog grutter. Oké, we zullen er eerst nog absoluut even op waarom komen. Eerst heel wat oors, want het is een bijzondere dag van 5 Friese bedrijven. Zo'n joert, ben ze 4 pioniers op het internet. En een van die 5 is Weidenaar, verneer vanzelfs om zijn Frieske wast. Zij hebben dit 1500 onvragen uitkezen om als een van de allereerste de domeinnamen.frl te broeken. Winnie, ja, hoe gaat het straks eigenlijk? Dan krijg je, eerst kregen we hier met te jaren. Ja. Dan krijg je een telefoontje. Ja, we kregen inderdaad een telefoontje. Nou, toen het bekend was, .frl, dat is gebroek van mij. Toen ik zoiets van, dan moeten wij mij doen. Dat Want? ken het ons. Nou ja, zo'n Fries bedrijf. Ja. En dan kies ik gewoon de West-Bijkomst. En dat doen wij heel graag. Dus ik denk, ja, daar moet ik bij wezen. En straks gaat er mij een telefoontje. Je wilde dat heel graag. En kreeg je de meneer of de mevrouw onder de lijn? Ik kreeg de mevrouw online, ja. Dus, en ze zei van, je bent Wurn. En ik dacht, ik snapte het eerst eerlijk gezegd Zonder even niet. inleiding, ben je gewoon, je bent Wurn. Ja, dus we heel enthousiast. En ik daarna ik van hem direct, want Weidenaar.nl hebben we net. Want? Dus, ja, die wie al verzijn. Die wie of verzorgd? Ja, om ja. een transportbedrijf, toch? Klopt, Ergens? ja. Dus ja, wij ben je wel heel erg wies mooi. Ja, want ben er nog meer argumenten om te zeggen, ja, daarom woenen wij het zo graag? Ja, je bent een Fries bedrijf, dat is duidelijk. Het maar... is wel promotioneel, jongen. Ja, wij zijn er heel grutsk op. En Friesland is dit toch wel heel goed bekend. Dat merken wij ook. Hè. Wij leven natuurlijk landelijk. En we merken bij grote supermarktketens ook van, uit Friesland. Dus als het ja is het ja, heel betrouwbaar. Hè. Ja, dus ja, nog eens zien litten van we komen uit Friesland zonder dat het eigenlijk daar iets voor hoe ze doen. Ja, want als we nou op je site komen willen, wat je dan intikken? Nou, dat is pas per december. Ja, en maar nou, als je nou intikken nou wil? is friesedroogworst.nl. Friesedroogworst.nl, ja. En dan wordt het dus aan Weidenaar.frl. Oké, want dit is dus de site van Satino is. Klopt het, ja. En eigenlijk verhoren dus eigenlijk alleen nog maar FRL. In principe wel, alleen nog wij gaan er nog wel wat meer leuke acties mee doen. Vertel. Maar nee, dat Vertel. ik wil natuurlijk net vertellen. Nee. Want van de morgen, juist kwam dus het goede nice. Ja. En dan moet je denken, kijk me zo vaststellen. Als bedoel, dan kom je van de morgen al hier bij elkaar. En dan zeg je, nou, Bokweenske, we hebben het van elkaar krijgen. Ja. Maar ja, dan begint het. Nou ja, dat, dus het eerste wat we doen, dat juist direct op tafel, is even een lieds logo maatje. Zo van, nou kunnen we promoten dat wij het aanstaan binnen. Ja? Want waar is het logo dan? Dat zit hierop? Nee, Sorry. Wacht, ik hoop dat de camera hem pak ik in. Ja, het is gewoon het FRL. Dus. Ja, klopt. En dan verbinden wij die namen. En wat we aanstaan doen, je denk ik, die wel vertellen. We gaan in heel veel iets met de openingspagina doen. En dat wordt echt een FRL Frieske openingspagina. Oké. Dus, Maar even, is het net gewoon een marketingtrucje? Ik vind marketing nooit echt maar gewoon. Dus het is marketing inderdaad. Ja, het is een maar dat is gewoon een vak. marketingtrucje. Dat is gewoon een vak. Ja, dat is maar hartstikke belangrijk. dat zit er toch echt achter? Tuurlijk, ja. Want wat natuurlijk heel stoer is, Londen het ook, punt Londen. En punt FRL, wij ben jij daar als Amsterdam. Dus daar mag je best een beetje trots op zijn, vind ik. Ja. Wat vind je er eigenlijk van? Punt FRL. Ja, hartstikke mooi. Ja, uiteraard. Het is hartstikke mooi. Ja, dat is, en voor mij klopt het ook wel zo saai. Van het had, Friesland had gewoon een goede naam. En wat dat erachter zit. Maar ken je uit Amsterdam ook .frl erachteraan? Ja, in principe wel. Alleen de eerste 100 bedrijven, die ben echt afmeesken trouwens. Dus het ben net alleen de bedrijven. Ja. Daar wordt wel naar Jong West-Bijkomst. En tot en met april, dan wordt er wel selectie dingen van. Dus als het Friesland bijkomst. Daarna komt het voor iedereen vrij. Maar zo dat wensen voor het Harmoniekwartier? Uiteraard. Ja. Nou ja, dan moet je dat ben volgens mij bij de eerste 100, hè, vanaf Ja, we gaan veel. januari. Vanaf januari, ja. En dan vanaf december maken wij dus al. Vanaf januari de eerste 100. En vanaf april komt het vrij. Dus moest je eigenlijk nog
Joen even inschreeuwen. Ja. doe even. Ja, Ja. leuk. Ja. Want waarom wie die animo extra groot? Want er waren 1500 onvragen, bedrouwen die dat graag wonen. Ja. Omroep Friesland trouwens ook, hè? Had ik Ja, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dat ook trouwens. Ik denk dat de animo heel groot is, omdat alle domeinnamen ineens weer vrijkomen. Maar dat is natuurlijk wel heel gunstig. Op een gegeven moment heeft iedereen van alles opgekocht. En nu kan iedereen zijn eigen namen weer Ja, veilig want je hebt hier een drogeworst.nl en dat kind dus nou gewoon weidenaar.frl. Ja, en friesdrogeworst.frl hebben ik. Oh, die heb je hem ook? Ja, ik dacht wonder dat Dus met ik wel al je goed. marketing, jongens. Ik leer weer safvolle bij ik op vind deze het toys. fantastisch. Ja, Ja, je vindt het Ja, fantastisch? ik vind het fantastisch, ja. Waarom? Ik wil het ook. Ja, ik vind gewoon het- omdat het kind. Ja, precies. Omdat het Ja. kind. Jongens, heel wat ons. We zullen het over de muziek. Want Ljouw, het broest echt van het muzikale en creatieve talent. Dat klopt toch, hè, Jan Ja, Pier? zeker. Ja. Ja, en dat moet al hier een plak krijgen in het nieuwe harmoniekwartier. En Jo is kwartlier benieuwd naar de nieuwe directeur van het harmoniekwartier. Ja. En Joert die de eerste peel de groen in. Alsjeblieft. Alsjeblieft. En Ja. hoe viel dat dan? Want dan weet je, dat is de start van misschien wel, start van een nieuwe carrière voor jou. Ja, nou, ik ben net zijn carrière mooi, hè, maar, maar nee, ik vind het heel bijzonder. Ik vind het heel bijzonder dat ik erbij ben. En dat ik daar leiding mij onder het hele, onder het nieuwe ding daar. Ja, maar dit is het dus, hè, dit zijn beelden van die eerste peel. Ja, de wethouder, en het is net, hij huft hem er net in, maar hij draait hem erin. Hij het is- draait hem ja, erin. hij draait hem erin. Zo, daar gaat er. Ja, Vanwege de buurt of zo? ja, dat had de Krijn ook mij die orde gebouwen die daar staan. Huffen, dat is, dat is in slaast, dan houdt dat volle meer trilling. En, Ja. Ja. Want dan is zelfs net echt een onbekende in de popwereld, in de muzikale wereld in Friesland. Toch voor de meesten die het misschien net kennen, even ter introductie. Dit bestaat toch? ja, zeker. Ja, oké. Ja. Dat ben ik net trouwens. De drummer, toch? Hier, hè? Ja. Ja, Ilse, ja, leuk. Hey, dat liedje. Ja, van Yveske. Ja. Die doet ik de smink. Ja, dat weet ik, ja. Ja, vind ja, ik een prachtige cv, Jan-Pier. Toch weer het voor jou wel een beetje een verrassing, hè? Dat ze bij die kwamen om directeur te worden. Nou, ja, want ik weer er totaal in mee bezig. En het kwam met mijn paard en ik dacht, vond het idee van het nieuwe poppodium of wat wordt het, rond van populaire cultuur, dat vond ik zo goed. Dus het is net steeds maar een traditioneel podium, maar natuurlijk wordt er muziek geprogrammeerd, maar er wordt ook tal van oren dingen wordt er geprogrammeerd. Maar echt het idee dat meesten, creatieve jouwers, meesten organisaties, die kennen zelf ook van alles doen. Dus dat wie het idee. Dus net alleen nog een soort van top-down programmering, Nee. maar juist ook gewoon mij, meesten uit de stad. Ja, Het is volle meer als muziek alleenig. ja, zeker. Ja. Maar het is Dat ook- lijkt het een beetje op wat er nou ook gebeurt met de blokjes patten, toch? Of net? Nou, voor mij had het wel connecties te mij. Bij beide had ze het doel een creatieve broedplak te wezen. Ik denk dat wat nou het harmoniekwartier jet, krijgt ook echt nog een oren naam krijgt het. Wat, dat weten we nog net. Maar sowieso .frl erachter vanzelf. Natuurlijk. Wat wil ik nog zeggen? Dat weet ik net. Dat is... Dan ben ik Maar er de even- blokjes apart. Oh ja, precies. Nee, want ik denk dat wat er nou in het harmoniekwartier gebeurt, dat komt vanuit de populaire cultuur voort. En ik denk Blok en Sport is meer creatieve industrie, creatieve bedrogenheid. Uiteraard ben er al overeenkomsten. Ik denk ook dat het beide elkaar heel mooi versterken kan. Maar het is eigenlijk twee vrijplaatsen in de stad waar al je nieuwe dingen gebeuren kunnen. Ja, dat was zelfs een heel soort dwangwest hè, vanwege het harmoniekwartier. Want het moet een podium worden voor alle podia eigenlijk uit Ljouwert. Dat wil de gemeente ook, hè, de gemeente Ljouwert. Maar Romein zegt het eigenlijk in eerste instantie net zo zitten. En Asterix wil ook liever het alternatieve poppodium in Ljouwert. Die wil liever zelfstandig blijven. Ja. Is dat wel een opdracht die zo mooi kregen, Hest, om daar gewoon één geheel van te maken? Nee, juist net. Het is juist zo dat in het bedrijfsontwikkelplan wat de skreun is, dat het juist het idee is om dat harmoniekwartier is wel aanjager van alles en nog wat, maar het hoeft net per se te wijzen dat alles daar plak vindt. En het hoeft ook net te wijzen dat al die organisaties mij elkaar viseren daar. Voor mij is het juist heel leuk en heel goed voor de stad dat er al je organisaties blowen die
vanuit een eigen idee of mijn muziek of mijn oren dingen organiseren. Voor mij versterkt het elkaar juist. Ja, zo komt het eruit te zien trouwens, hè? Dit, van de boete komt dan. Ja, nou ja, dit is dan een tekening uiteraard. Ja. Maar Nee, het ligt erin. In elk geval een beach op, denk ik. Ja, zeker. Nee, dit wordt het, Ja. ja. En hoop je hem eigenlijk ook dat toch je programmering, dat eigenlijk Asterix, het alternatieve podium, gewoon onstallig wordt? Nee, ik hoop echt ik hoop hier dat wij goed samenwerken gaan. En dat Ken je dat? Ja, uiteraard. Ja, ik kom zelf. Ik ben geen Asterix vrijwilliger of zo, maar ik kom zelf uit die hoek, zeg maar eens. Ik ben gewoon DIY, do-it-yourself muziekcultuur, daar kom ik uit waaien. Dus ik begreep heel erg goed wat ze ontwaan binnen. En Daarom hebben ze daar misschien ook wel omgesteld. Dan luistert gewoon bij alle partijen luistert ook gewoon perfect. Het ideale smeermiddel. Dat ben ik mijn meis. Is het net zo dan? Of? Ik denk dat ik ongesteld ben omdat ik vanuit mijn visie op de populaire cultuur. En dat dus echt voor mij kozen vanwege de inhoud. En dat vind ik zelf dus echt heel goed en echt opmerkelijk. Dat was wel een uitspraak mij. Ik ben geen standaard directeur van een poppodium of zo. Ik heb een heel duidelijk idee van wat dat wezen moet. En ik vind het heel mooi dat ik de ruimte krijg omdat mij de meesten, dus mijn team wat er komt, om dat de gestalte te gaan. Nou, ik ben heel benieuwd. Ik hoor het haast niet meer. Zullen we even een stukje worst nemen, jongens? Ja, toch? Ik zie mezelf ook in. Want het roekt zo lekker hier al in de studio. Ja, toch? Ik bedoel, je ziet mezelf ook haast mij het kwaal in de moelen. Ja, man, dat is een heel groot stuk. Nou ja, jouw niks. We kunnen aan het aanstaan praten we verder. Maar Jaap Vellinga over het grote aantal Syrische vluchtelingen dat naar Friesland daar komt. Maar eerst de GGZ Friesland. Deze week maar we daar achter de schermen zijn. Een nieuwe trend is dat cliënten heel iets meer begelaat worden in de eigen omjouwing. Oppaard met Matje Intema van het forensisch vakteam Leeuwert. Het ambulante multidisciplinaire team giet naar de meesten ta. Zo'n 2 jaar binder hier van die vakteams en dat past in het regeerbeleid om te bezuinigen op de bedden. Nou in? We gaan nu naar het inloophuis. We hebben de volgende afspraak. Een man die wen eerst bij zijn ouders, die ging niet goed meer. Toen had hij een tijdje in het trainingshuis, het forensisch trainingshuis wennen, daar grient hij tot. Maar na een aantal incidenten, rond bij hem de stress op, is hij meer bier gaan drinken en zijn kinderen gaan verwaarlozen. En eigenlijk qua gedrag weer dat ook niet meer haalbaar. Daarom praat dat ergens oors aan. In dit geval het inloophuis in Lauwert. Ik ken meestal terug voor een bakje koffie, ik ken wijze spreken. Hey, Justin, is koffie voor me? Hoe is het? Justin is Jen Brudrier, had PDD-NOS en ADHD en is hier toch in de problemen rekken. Zo de zelfs. Ik heb nooit echt zware misdaden gepleegd. Ik heb tenminste, en wat het eerste is van, ik heb, wie nou het liedse denkjes. Justin makken en verhandelde drugs en is veroordeeld voor agressie-incidenten. Dus ik weet altijd al langer door dit gedaan. En ik was wel heel eenzaam. Dus wat ik dan wie in BW, nou weet ik natuurlijk ik al weer uit trapen. Beschermd wonen. Ja. Wie ik al weer uit trapen naar gedaan. Maar ja, dat wie omdat ze hun eigen regels net ondernamen. En toen zoek ik dus hier appels schillen. En toen hoopte mijn vrouw begon mij te helpen met schillen. En toen zei ik van, maar dat kan niet. Dus ik moest namelijk die ene hier appels die ze me schilden, moest ik een gelijkwaardige van waarom zie ik uit een bak. Maar dat kon natuurlijk niet, dus ik heb gewoon 3 liter gepakt die er ongeveer dan samen voor dezelfde grootte in vrienden. En dat moest ik erbij doen, want anders klopte dat blok niet. Oké. Dus ik kan mezelf helemaal stellen van no is dit, want no is dat, want no is dit, zo. En dan mat dat ik zo. Ja. Het bevalt Justin wel dat Matje bij hem komt. Hij wil de trien weer oppakken, mogelijk zelfs als ervaringsdeskundige. Dat is dus van dat als ik werk wil hebben of een opleiding, dan moest ik hem bellen. Nou, en ik ben over Safir dat ik dat dus wil proberen. Ja, of proberen, dat het me dan ik in het lukt niet zo. Ja. Ervaringsdeskundige in het vakteam misschien wel. Eventueel, of mijn jongeren, ik weet het net. Het is net zo dat wij 1 keer in de week langskomen voor een gesprekje en koffie en nou mooi, het is best en we gaan weer. Ja, wat nodig is, dan komen we vaker. Wat het nodig is, gaan we desnoods de hut draven of een kamer weer in rugtje, terug mooi te gaan naar de kringloop.
Je gaat maar naar het ziekenhuis als het nodig is. Dus we sluiten om bij al die verschillende levensgebieden. We hebben Ros gewoon het hele pakket gespieren, maar mensen niet langer thuis kunnen blijven. Ook in Friesland maar er hield iets meer Syrische vluchtelingen huisvesten worden. Van vluchtelingenwerk een hele tour om dat van te krijgen. Want er moeten meer opvangplekken komen en extra vrijwilligers om de vluchtelingen te begeleiden. Ja, Vellinga, van vluchtelingenwerk snits. Waar van tevoren open we steeds een doodje in elkaar hoor. Ja, dat is goed, voor jou is dat wat makkelijker dan voor mij, maar ik zal het toch echt bezieken. De zei dus van aan het begin van deze uitzending van er komen heel iets meer Syrische vluchtelingen naar Friesland daar. Ja. Ken je hem dat wat aan? Nou, het binnen net alleen de Syrische vluchtelingen, maar ook uit Oorlog als Eritrea. En het wordt steeds dreger voor u. Er komen steeds meer mensen, de gemeentes moeten meer mensen huisvestigen. Dus ja, dat is dreig om dat takken hier voor elkaar te krijgen. Waar heb je hem verlet van? Nou, de goede geerwerking bij de woningbouw betekent dat er misschien huizen komen van de mensen, maar wij hebben vrijwilligers nodig om al die mensen goed te helpen met hun nieuwe leven hier in Friesland. Ja, en de AZC's die raad je vol, je maar werk verlet van extra huisvesting neem ik aan. Ja, de AZC binnen hartstikke nog vol. Hè. Vandaar dat ik nou in Ries dwaande binnen. Nou, dat is een heel stuk uit de route, hè, maar de neet is heeg. Hè. En daarom komen we direct in die richting. Maar aan zijn budget dat wanneer die mensen hier blowen maaien, dat ze echt huizen krijgen moeten. En nou, dan wordt het een drege zaak, denk ik. Ja, het is zelfs een veromkerend thema altijd, hè? Want dan moeten dus extra asielzoekers die moeten hier te lonen komen, maar ja, waar dan? Hè? En dan bijvoorbeeld, nou, jou zei al, of de zei Ries, een heel iets plakje. En dan komt er vanzelfs Jerstol, kun je er iets van begrijpen? Ik bedoel, ik ken me persoonlijk er wel iets bij intinken. Aan de andere kant, er moet wat plakwijze vanzelfs van vluchtelingen, maar ik snap de andere kant ook wel. Nou ja, ik denk dat dat ook het probleem is. We begrijpen allebei het probleem dat die mensen gewoon ergens heen moeten. Ik bedoel, er is nooit zijn dat dit uw loon is of zo. Hè? De wereld is van iedereen, zeg ik altijd maar. Maar ja, als je in mij 150 mensen binnen en dan komt het rijksvolle 30 wij en ik wil begrijpen dat de verhouding dan wel een beetje fut is. Dus ja, er valt voor beide wat te zeggen, maar ik vind wel, het loon is van het iedereen. Het is van iedereen. Ja. En die mensen hebben ook plak nodig. Ik juist dat in Drenthe, de binnenprotesteren is dat het boel echt weer onder grond krijgt. Bij squalen en dus dat het juist helpen. Ja, ik heb het ook in Zweden, hè, waar een protovluchtelingen komen, dat juist daar dat is een beetje apart misschien, maar voor economisch had het ook zien consequenties. Nou ja, en de achtergrond is natuurlijk mensen die komen hierheen, hè, omdat hun eigen land net veilig is. Hè. We zien elke dag wel op de televisie over hoe de situatie in Syrië is. Ja. Maar over Eritrea jaren we net afvallen, want daar hebben we dan geen beelden van. Maar het is echt een hele drege situatie voor de mensen daar. Ja. Om toch een beeld te krijgen om wat voor mensen het eigenlijk gaat, hebben wij een reportage maken bij de familie Jansjan. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. Ja. En die nou al 2 jaar in Friesland wij, hè? Ja. Let bij me zien. Dit is Megri. Ze is 4 jaar en heeft een echte Armeese naam. Een liedse 2 jaar wennet ze nou met haar huid en mem in Nederland. Eerst in Sint-Tonne, nu in Snits. Ze komen uit Aleppo, een stad in Syrië in een buurt van de Turkse grens. Een van de meest onveilige steden op een wereld. 2 jaar terug was Aleppo een heel mooie stad. Maar volgens mij nu Aleppo helemaal kapot. Na een zwier bombardement vlakbij Megri Squalle wisten haar ouders het zeker. Ze moesten zien dat ze de wei kwamen en vluchtten naar Nederland. Alles wat ze hien moesten ze achterlaten. Als de Aleppo googelt, zegt ze stad in puin. Soms bellen ze mijn familie, maar dat eindigt altijd in Google. Zij hebben net het geluk om de wei te kennen. Die mensen nu wonen in Aleppo. Ze hebben geen geld genoeg om te weggaan uit Syrië. Megri haar ouders betalen $15.000 voor een enkele reis naar Nederland in een vrachtwagen. Soms ze spreekt over wat is er gebeurd in Syrië. Ze mist veel van mijn moeder, mijn vader. Op haar manier binnen ze gelukkig in Snits en willen beslist net waarom. Hier is beter. Voor de toekomst voor kinderen is beter. Ja, want hier is
veilige land. Niet alleen zij, wij ook willen niet. Nee. Want ik heb mijn alle spullen daar kwijt. Mijn huis, mijn eigen winkel, gaat alles kapot. Mijn eigen spullen, zeg maar, ook hun gestolen. Maar wat ik moet doen in Syrië? Je hebt daar niks meer. Nee. Ja, ontroerend en confronterend tegelijk eigenlijk. Klopt. Ja. En hoe gaat het nou, meisje? Hartstikke goed. Ze zijn hartstikke dwaande met de taal. Nou, dat kiest wel jaren. Hè. De mensen kunnen aardig praten. Ben dwaande bij vrijwilligerswerk bij u. Zij helpen u nou, oren Syriërs. Waar het helpen mij alles, mij de financiën, mij de zorg en zulke soort zaken. Dus ze praten en Arabisch en Armeens en ook nog Turks. Dus, en ze weten alles. Ze zijn hartstikke toek wat dat betreft. Ben jij misschien wel het voorbeeld van hoe zo'n gezin integreren kan? Is het nou het voorbeeld eigenlijk? Ja, deze mensen hebben een aardige opleiding gehad in Syrië en ze praten de taal al aardig vlot. Hè. Ze zijn wel echt snel met de taal en alles te begrijpen hier in Nederland. Maar het is wel, dat ik zeggen, het kan wel, hè, op een goede manier dat mensen deel worden van uw samenleving. En dat is hun voorbeeld, is een mooi voorbeeld daarin. Ja. En wat kun je als vluchtelingenwerk nou budget eigenlijk voor zulke mensen? Nou ja, de mensen moeten hun eigen leven hier opbouwen. Hè. Ze moeten weten hoe het alle jaar met de toeslagen, met geld, met de dokter, met de squallen, met de voorlui. Hoe moet het alle jaar hier in Holland? En uw vrijwilligers en stagiaires, die doen er alles aan om de mensen kunnen grip te gaan op hun eigen nieuwe leven. Hier al die vreemde regeltjes die wij kennen in Nederland, die moeten zij ook leren. Ja, in wezen wel. Ja. En dat is dreig. Dat ben ik nogal wat. Ja, dat ben een heel soort. Ja, nee. Ik zeg altijd, mensen hebben zorgverzekering. Dan krijgen ze, omdat ze weinig geld hebben, krijgen ze zorgtoeslag. En dan hebben we nog een eigen risico. En dan hebben we nog een eigen bijdrage. En dan hebben we maar één stukje van het hele pakket. Ja. Nee, ik snap er al helemaal niks meer van. De familie Jan, die snapt dit nou al. Ja. Die kunnen het even wel uitlezen. En wat kunnen wij nou doen? Wat ken ik nou doen eigenlijk voor vluchtelingen? In wezen is het, kijk, als ze overal weer naar je woorden komen, dan is het mogelijk even uitnodigen voor een bakje thee, voor een bakje koffie, even een kennismaatje. De taal is even een probleem. Maar waarom is dat zo belangrijk? Voor die mensen het gevoel van, hey, wij kunnen hier bij u kunnen vragen om hulp. En andersom. Dat hebben wij, in Friesland hebben wij dat nog. Woordenhulp is hartstikke mooi hier nog. En dat ken ik mij, vluchtelingen ken dat. Het gevoel van wij zijn welkom. En hoe jij de mensen kunt hebben in de straten, in het dorp, in de stad, des te sneller leren ze de taal, des te sneller kunnen zij verder komen in Nederland. Het is eigenlijk heel makkelijk. Eigenlijk is het heel makkelijk. Oké, nou, Tiegetank voor je komst. Misschien, of een stukje was, dat kan natuurlijk. Ja, dat ken ik nog. Dat ken natuurlijk. Hey, mensen, Tiegetank voor je komst hier naar de studio. En 4 maanden, dan ben je er vanzelfs weer. Dan is er Bean Sport, mij omtekend van het betellen voetbal, Cambuur en Heerenveen. En Reetrieden, maar Jelle Danema. Maar goed, dat is pas voor morgen. Voor nu nog een hele gezellige jong dag.